Dus jij gooit mijn vrouw zomaar in de vlog. Je gooit me in je eigen vlog. Je moet vragen aan mij of je mijn vrouw in jouw vlog mag. Wat is dat nou weer? Yes, what up guys, welkom bij weer een nieuwe vlog. En zoals je ziet sta ik nu in mijn galerij. Ik wil eigenlijk de vlog buiten gaan beginnen, want ik ben onderweg. Maar de wind staat zo fucking hard hier, dat ik dacht, weet je wat, jullie gaan me daar toch niet horen. En het is fucking koud, dus ik begin hem gewoon lekker hier. Maar in ieder geval, ik ben onderweg naar Kollo, want Kollo gaat de mannequin challenge doen. Dus ik ga even naar de kapper. Maar na de mannequin challenge ga ik direct richting huis, want ik ben vandaag lekker met de fam, lekker met mijn dochter en mijn vriendin aan het chillen. Maar ja, opnames zijn misschien even, weet ik veel, laten we zeggen, half uurtje tot een uurtje als alles, sommige dingen moeten opnieuw en zo. Dus ik denk dat ik een uurtje weg ben, ben ik weer lekker terug en ga ik chillen met de fam. Dus ik ga nu vertrekken en dan zie ik jullie zo, man. Yes jongens, ik ben ondertussen bij Kollo. Zoals je ziet, al mijn mensen hier. Mannequin Challenge gaat zo meteen beginnen. Kijk, je bent met strijders en zo. Ja man, word wel aan man. Check hier. Kollo. Ja, Kollo negeert me. Hij is drukke man. Kijk hier, hebben we de camera ploeg. Fucka boys. Lekker man. Hey, laat die apparaatje nog eens even zien. Dit is niet normaal man. Ik kan hem aanzetten alles, hè. Sturen. Hey, als mijn boer deze ding ziet, die man wordt zo horny, hè. Dat is niet normaal, man. Hey. Dat is wel een hele boze, man. Rolling is niet eens nodig, man. Ja, man, in de lucht en shit. Bang. Ja, die moet wel gekartigd worden, man. Cut it. Hey, wat gaan Feyenoord vandaag doen? Zo gaan ze winnen, man. Ja, moet wel, man. Sowieso winnen, man. Maar je moet het doen naar plan, man. Je moet naar wedstrijd toe, hè? Doe het naar plan, man. Of twee als afspraak. Oké, jongens, dit is mijn positie. Zo meteen aan de mannequin challenge beginnen. Ik moet heel dat zo. Wat is de laatste? Wat was hier? Half twee, man. Jij zit er nog half twee. Zo moet heel dat gaan blijven staan, zo. We just go no, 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 no. No, we can't come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go. I just can't come close. I'm looking for the local. No, I don't wanna postpone. Yeah, whip it, flip it, I just wanna get it. Going all in and I won't stop winning. Whip it, flip it, I just wanna get it. Let it all go and I won't stop winning. No, I don't wanna hear about your front. Lot of bad stories coming out of one joint. I met a true bookie in the state of my mind. I don't know a lot of rookies coming over for the title. But I don't wanna fight, I just roll the dice. Do it for the money, yeah, do it for the price. Take it like a man, I don't take advice. Putting money on the table like a Russian with the spice. We just go no, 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 no. You just can't come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go. You just can't come close. I'm looking for the local. No, I don't wanna postpone. Yeah, whip it, flip it, I just wanna get it. Going all in and I won't stop winning. Whip it, flip it, I just wanna get it. Let it all go and I won't stop winning. No. No, it can't come close. Got it for the low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go. I just can't come close. I'm looking for the local. No, I don't wanna postpone. Yeah, press roll, pick up the gold. Taking no loss, am I sitting no more? No stress, go, pick up the flow. Paying no dues in my city no more. I got plenty more to say about the topic. The way I profit, I just went into the store and then I bought it. Yeah, you know, got it for the very low. All them new additions I've been putting on the payroll. It's a rap. Zijn net klaar, zoals je ziet. Tantelen, weet je, we moesten hem twee keer opnieuw doen. En twee keer, je weet toch, moest ik mijn arm zo blijven houden. En op een gegeven moment werd die tantel zuur, man. Helemaal fuck aan, zeg. Fuck aan strijders, ik trek de vlog weer door naar de volgende dag. Ik ben met, waarom lach jij? Ja, grappig. Ja, ik trek hem door. Ja. Ik ben met Nesim hier.
We hebben elkaar niet net ontmoet. We hebben elkaar 8 maanden geleden. Nee, we zijn al sinds vanochtend samen en we hebben eigenlijk al een halve week dan achter de rug. Ja, dat kan wel zeggen. Ja. God, ik ben gisteravond in slaap gevallen, ben ik 's nachts wakker geworden en om 5 uur heb ik 2 uurtjes geslapen en toen moest ik alweer naar deze motherfucker. Dat boeit helemaal niemand. Dat boeit wel. De vraag is wat doe je nu? Kijk, oh, ik ben kapot man. Wat doe je nu? Ik doe nu in de auto zitten naast Nessim. En hoe was jouw dag? Hetzelfde als ik weer. Wat heb je gisteren eigenlijk gedaan? Interessant, man, je toch? Oké, jongens, we zijn in Nederland in de Mac. Het is 's avonds. We hebben net nog aan een heel, we hebben opnames gedaan, we hebben aan een interview gewerkt en ik ben nu met Nes. Kijk. Nes, man. Hey, Mirjam is er ook. Wat is dat? Dus jij gooit mijn vrouw zomaar in de vlog. Je gooit me in je eigen vlog. Je moet vragen aan mij of je mijn vrouw in jouw vlog mag. Wat is dat nou weer? Zo. Wat moet ik vragen? Vraag, mag ik mijn vrouw? Nee. Luister. Mirjam is mijn vrouw. Ja. Is respect gebleven. Alle agressieve mannen. Frietjes. Waar was die elleboog voor nodig? Wat zeg je? Sprite. Nee, de pakketten. Ja. Waar was die elleboog voor nodig? Wat moet je hebben? Gewoon 2 cheeseburgers. En je filmt mijn vrouw en ik moet de cheeseburgers betalen. Nee, ik betaal ze zelf. Maar Nes. Mirjam is een volwassen vrouw, ja. Die kan zelf wel beslissen. Ik bepaal, is mijn vrouw. Zo. Ik bepaal of zij jouw vlog mag of niet. Zeg, je filmt daar niet. Je moet het aan mij vragen. Oh, dit wat vragen. Oh, ik ga mijn camera uitzetten. Ik ga toch een pak slaag geven nu. Oh, wacht. Ik ga hem nu uitzetten. Kijk wat een flikker bit. Ik zet mijn camera aan. Uit. En ik wil hem slaan. En zegt hij: kijk, zijn kinderen hier. Zijn kinderen hier. De disrespect. Wat voor disrespect? Je gooit mijn vrouw in jouw vlog. Ik heb nog nooit jouw vrouw gevlogd. Je bent nooit bijna met mijn vrouw. Nooit. Je bent nooit bijna met mijn vrouw. Dat is de respect gebleven. We zijn hier aan het eten. Ik zeg: ik ben hier met Nes en met Mirjam. En dat mag niet eens. Wat is dat? Je moet vragen aan mij of zij een beeld mag. Wat is dat nou weer voor? Wat is dat? Het is 2016. Dat is mijn vrouw. Okay. Ik bepaal. Ja? Mirjam, mag jij in mijn vlogs? Moet je zo. Zo, hoor je? Vraag het aan mijn man. Dus. Oké, Nes. Je weet precies. Mag Mirjam in de vlogs? Nee. Maar ze zit er al in. Je vult mijn vrouw niet terwijl ze eet. Nee. Hey, jongens, ik zeg jullie eerlijk. Mackie ziet er nu wel zeg maar uit als. Je kan hier gewoon. Je vrouw mee uit eten nemen na een trouwen of zo. Het is gewoon meer luxe geworden, man. Kijk, je hebt zelfs een touch tv of zo. Je kan hier nummers ergens veranderen of zo. Hier. Schrik, man. Zoals jullie zien, ik heb 2 cheeseburgertjes genomen. Hè? Zo'n grote Big Tasty. Dat is 850 calorieën of zo, dat gaat te ver. Maar we moeten avond eten, daarna gelijk opnames dus. Cheeseburger. Hoeveel is dat dan? Ik weet niet, ik denk dat dit 150, 200 is of zo. Of Big Tasty. Zonder bacon. Mag ik ook niet meer in, mag ik ook niet 1 keer vloggen dat ik zeg chop die ding, dat ze dan die burger. Nee. Laat me vrouw met rust. Zo. Man. Schat, eet smakelijk. En nu op die. Nu zeg je eet smakelijk, net zei je nog eet snel, we moeten weg. Hey jongens, als je vroeger bij de McDonald's kwam, had je zo'n ballenbak, had je zo'n glijbaan. Kijk wat er nu is. Kijk wat je nu hebt. Gewoon, iedereen is op tablet. Dit is gewoon futuristic, man. Oh mijn god, QC! QC, jij bent toch die bekende jongen van YouTube? Nee, dat wil je oh echt niet doen. Oh mijn god! Nessim, blijf van die kind af! Ik zweer, ik wil grappen voor kinderen maken, maar ik heb het niet gedaan. Ja.
Ik wel. Ik wel. En weet je wat nog meer disrespect is? Ik vlog nu Miriam. Yes jongens, we zitten in de buggy. Net zijn we hier zo. Meteen een supergaande talkshow. En de gasten die zitten al gewoon achterin, man. Fakka, man. Fakka! Kid the Blitz, fakka boys. Fakka bro, je weet zelf. Jullie zijn wel de eerste gast die gewoon worden opgehaald, man. Bro. Ja, man. En maar hoe ga je ons dan straks? Wat denk je dat je mee. Oh, yo! Oh, Reggie, wat flex, oh, yo! Ik heb lippeltjes in de Amsco, man. Ik kom wel terecht, hè. Wat zit je naar elkaar hoofd te filmen, jongen? Ja. Die blijft zo. Dat is mooi. Zoom in op zijn haarlijn, alsjeblieft. Wacht maar, wacht maar. Je gaat hem ook krijgen. Oh, de. Ik heb het besef dat. Iedereen... Dit is bijna 3D, ah, nou, man. Je smoel, jongen. Je hebt die oude directeurenhaarlijn, man. Balla. Nou, nieuwe poeken van Murda. Oh, je bent op die dans als shit, hè, zo. Hé, hey, dit wordt niet geklinkt door Noah's Ark, hè. Alles wordt gefixt, nog steeds. Op een rave, ik ben turned on skates. Je mensje bleef, ik ben haar escape. Ik heb die gouden plaat, ik wil die platina. Ik was met Fatima, Sina, scheuren in de Thalia. Allemaal prinsessen, net Amalia. Je ziet me stunken, net als Adria. Maar hé, man. Ga je ook die refrein gooien, die Mino Lamdijm of zo? Mino Lamdijm, Maris! Yes jongens, we zitten hier. We gaan nu live en iedereen moet wachten op mij, ja, omdat ik mijn vlog kan maken. Zijn we ready boys? Ja, we gaan beginnen. Ai, lekker man. Ja. Yes jongens, zijn jullie klaar met de opnames? Ja, lekker man. En ja, ik kan deze guys gewoon bij, ik wil geen drugs in mijn vlog zetten, maar ik kan jullie gewoon niet zonder. Dat lukt gewoon niet. Dan moet ik jullie helemaal eruit drukken. Nou, dat lukt dus niet. Nee. Ik heb drugs gesproken, weet je wat bij mijn assie is? Oh, wat is dat? Ja, jongen, gaat het doen. Misschien heb ik ook van ja, ik heb het. In ieder geval, wij hebben de opnames achter de rug. Hoe vond je dat, Mur? Ja, Mur. Zijn er echt Mur? We hebben die ding gezet. Yo, wait, zelf. QC vlog. Binnenkort FIFA Challenge met mij. Ik ga die man helemaal slopen. Kinderblitz en EP, 25 november. Verdomme. En ik heb net een clip gezien, goddammit. En ik ga hem helemaal slopen met FIFA, goddammit. Nou, maar jij gaat kapot. Laten we een challenge verzinnen en dan kom je langs, goed? Dat is goed, let's get it. Laat hem in een finish shirt rondlopen, Robben. Nee, je bent gek, man. Ja, hij zei ook al van, ja, je moet een Ajax challenge doen. Maar dat... Ja, doe dat. Jij vindt hij Ajax. Nee. Oké, dat doe ik wel. Nee. Dat nooit van mijn leven, man. Dat doe ik wel. Nee, man. Ik word nog liever homo dan een Ajax shirt. Wow! Ja. Wow! Uitspraken! Ja. Uitspraken! Maar je bent nu in Amsterdam. Ja. Dat kan. Je bent nu in Amsterdam. Hoe kan het? Ja, ik weet niet. De show wordt hier gehouden, man. Hoe bedoel je? Reactiemannetje geworden. Hoe is dit? Turk de vlogger. Je weet het zelf, bro. Die camera gaat me goed, hè? Ik kan mezelf voor mij achter je over stoppen, of lukt dat niet? Ja, bijna. Bijna. Als ik de camera. Ja, je bent loose, man. Oh, shit. You know, I'm rocking. Turk, ben ik niet in de vlogger? Doe het. Niet. Je weet het nooit. Maar ik wil wel gewoon langskomen bij jou, dan vlog ik met jou. House HB. Samen met de video. Yes, Jet. Yes, what up guys, ik ben ondertussen weer thuis. Het was een hele gezellige dag. En wel een hele lange dag, want ik was even kijken, 8 uur schrok ik wakker, terwijl ik om 8:30 in Rotterdam moest zijn bij Nessim. Dus in principe heb ik alles snel gedaan, kwam ik nog een kwartier te laat en we hadden best wel belangrijke opnames. En we hebben echt gewoon heel de dag opnames gehad, man. Kijk, dus ik ben vanaf, laten we zeggen, vanaf 8:30 dat ik vertrok. Tot 12:00 s'nachts, toen was ik pas thuis. Dus dat was weer een super, super, super lange dag. Maar ja, ik begin ondertussen al gewend aan te raken. Het is niks nieuws, hè. Het is veel werken, maar ook veel plezier hebben. En ik wil jullie trouwens ook nog wat vertellen. Dat is dat ik vandaag contact met mijn moeder heb gehad. Die belde me op. Die heeft nog meer uitslagen van de dokter gekregen. En het gaat allemaal de goede kant op. Bepaalde onderzoeken blijkt toch wel dat het van... het gaat niet helemaal goed met mijn moeder. Maar met de juiste medicatie en alles gaat ze er goed bovenop komen. Dus daar ben ik hartstikke, hartstikke blij mee. Dat is een last van de schouders. Want weet je, mama is nu is best wel oud, zeg maar. En mama begint op leeftijd te komen. En weet je, mama heeft heel mijn leven voor me gezorgd. En ik ben altijd... moeilijke kind geweest vroeger, weet je toch, mijn moeder heeft echt gewoon, weet je toch, de jeugdzorg wou mij zelfs in het kinderthuis hebben, bijvoorbeeld toen ik jong was. En mijn moeder heeft gezegd, zolang ik leef, gaat mijn zoon nergens naartoe. En ik wil haar gewoon, weet je toch, alles teruggeven, ook al zou het nooit genoeg zijn. Hè, want je kan je moeder nooit met dingen terugbetalen, maar
ik wil wel echt gewoon, ja, toch, dat ze het ook gewoon echt nog goed heeft. Ik wil haar vakanties meenemen, maar ook gewoon, ja, liefde geven. Want liefde is, zeg maar, belangrijker dan geld. En dat krijgt ze wel, hoor. Maar ik wil het gewoon combineren. Weet je toch, ik, gewoon lekker met mijn ma, 3 weken op vakantie. Gewoon laten zien, want kijk maar, hè, je hebt altijd voor mij gezorgd. Nu zorg ik voor jou. En ja, toch, je hoeft je voor geld en voor niks meer te stressen. Dus ik hoop dat ik mijn moedertje nog gewoon lang bij me heb. En dat ik echt alles voor haar kan doen nu het zo goed gaat ook. En ze is ook super trots op me. Dat krijg ik dagelijks te horen. En ze vertelde dagelijks tegen al haar vriendinnen en dat soort dingen. Dat ze hele verhalen op mij. Ik vraag me af of die vriendinnen ondertussen niet gek worden van haar verhalen. Maar dat is mooi. Mijn moeder wist altijd dat ik een droom had. En dat was gewoon bekend worden. En ik had het vroeger met rappen. Maar uiteindelijk is rappen niet gelukt. Ook al wordt mijn rap zo hartstikke hard gewaardeerd. Maar het zit nu toch meer in het entertainment. En ik heb het hier naar mijn zin. Ik vind het hartstikke leuk. En wat ik al zeg, ik ben nu bezig met... Hè, ik, geloof mij, ik ben nog steeds bezig met teksten schrijven. Maar ik ben heel moeilijk met liedjes uitbrengen. Dat moet voor mij echt perfect zijn voordat ik het uitbreng. Dus ja jongens, ik ben alweer een hele eind aan het lullen hier zo. In ieder geval, ik voel me weer goed. Maar in ieder geval jongens... Ik ga de vlog afsluiten. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken, te subscriben. En alweer tot de volgende vlog of volgende video, man. Ik hou van jullie, man. Later.